Maar de oplossing is niet altijd dat wij de zak geld hebben klaar liggen, want dat kan niet voor elke instelling helaas. De 13 Zeeuwse gemeenten en de provincie hebben recent een nieuw convenant samenwerking, cultuur en erfgoed ondertekend. Deze cultuurconvenanten bestaan al sinds 2008. De vraag is dus, wat is er nieuw en wat merkt de gewone Zeeuws-Vlaming hiervan? Er gaan eigenlijk niet heel veel dingen vernieuwd worden. Het gaat er meer om van waar willen we extra op in gaan zetten de komende jaren. Nou, voor Terneuzen betekent dat ook meer inzetten op de grensoverstijgende samenwerking, dus meer met Gent. Voorbeeld waarvan is 2027, bestaat het kanaal Gent naar Terneuzen 200 jaar. Dus daar worden nu ook de eerste stappen op cultureel vlak ingezet. Van, ja, hoe kunnen we ook de grensoverstijgende samenwerking verbeteren? En daarnaast ook samen met Hulst en Sluis natuurlijk, want daar is de regio-arrangementen voor bedoeld. Hoe kan ook de cultuurversterking in de regio plaatsvinden? Dus dat zijn eigenlijk de twee elementen waar wij ons de komende jaren in die uitvoering op willen richten. En stel nu, je woont in Overslag, wat ga je daar dan van merken of wat ga je dan zien? Nou, dat is ook echt wat het culturele veld nu meekomt. Het past wel heel goed in de filosofie van wij zorgen voor de facilitatie. Het cultuurveld kan nu echt aan de slag. Een mooi voorbeeld is bijvoorbeeld dat er nu ook subsidies komen volgend jaar voor voor erfgoedinstanties, musea, heemkundige kringen, waardoor ze exposities of allerlei andere activiteiten extra kunnen stimuleren op het gebied van erfgoed. Dus eigenlijk, ja, er komen veel meer culturele activiteiten bij, ja, waar inwoners dan weer aan kunnen deelnemen of kunnen bezichtigen. Dus ja, dat gaan de inwoners ervan merken. Ik zeg niet specifiek dat het naar hun eigen voordeur komt of naar hun eigen plek, maar wel echt in de buurt. Onderdeel van het convenant is een subsidieregeling voor culturele activiteiten met bezoekers uit minimaal 3 gemeenten. Maar hoe ziet de wethouder dat voor zich in een uitgestrekte regio als Zeeuws-Vlaanderen? Ik denk het mooiste voorbeeld wat er al een aantal jaren is binnen die regio-arrangementen is het Festival van Zeeuws-Vlaanderen. Dat is natuurlijk een festival wat in de hele regio plaatsvindt in 3 verschillende gemeenten. Dus ja, eigenlijk dat soort initiatieven, daar zoeken we dan naar met elkaar. Van, ook waar kunnen wij ondersteunen? Dat is ook, laten we die vraag ook echt wel leggen, van dat we ook echt wel mee willen denken. Het is een groot gebied, maar we zien wel, het kan wel werken. Nou heb ik nog één vraag. In zo'n convenant staat dan zo mooi, we hebben de ambitie om cultuur te versterken en te verbeteren. Is dat niet logisch? Tuurlijk is dat logisch, hè? Maar je ziet ook de regio Zeeuws-Vlaanderen, we zijn ook volop in ontwikkeling. Dus het is een soort groeimodel. De vorige regio, of de cultuurconvenanten, was echt die opstart. Was echt die weg van waar willen we naartoe, hoe willen we dat gaan bereiken. En dit is eigenlijk het vervolg van hoe kunnen we wat we dan hebben opgebouwd, hoe kunnen we dat blijven versterken. Misschien nog wat toevoegen. En denk, elke ambitie van de gemeentes, ook de ambities die wij in Terneuzen hebben, dat zijn allemaal onderdelen daarvan die nu allemaal samen gaan komen. Ja, hoe kunnen we dat culturele veld waar we de afgelopen jaren veel in geïnvesteerd hebben, hoe kunnen we die versterking nou blijvend maken en zelfs nog iets steviger.